Kijk, en alleen maar boe. Alleen maar boe. Jokie, ik had dreven. Helder en clear. Ik wie ontkuieren met mijn bakenzitter. Mijn genaamd, hè? Mijn stamhouder. Ja. Zeg, Jokie. Wij zijn eerlijk. Zo stonden dan graag al iets beppensissen erbij holen. Ik ben heel wies, maar u Cynthia. En verder maar we maken duld van. Als Sjoerd en Talita Safir binnen, dan hebben we het wel. Dan hebben wij ons net maar te bemoeien. Nou, wat de lieden wacht je, maar dat wordt het nooit worden. Net maar bemoeien, haak zijn. Je zal het vast wel met ze kunnen vinden. Oké, ze zijn wat eigenaardig stuk voor stuk. Maar ach, Ja, ik trek het echt niet hoor. Ja, een beetje gekeurd worden. Ik voel me net een paard of een koe dat naar de veemarkt moet. Straks gaan ze nog in mijn bek kijken ook. nou, wat Sjoerd betreft zit je dan wel goed. Die is gek van paarden. Nou, maak je nou niet zo druk, hè. Ik bedoel, ze vinden je vast geweldig. Net als ik. Eerst zien dan geloven. En trouwens, je zegt zelf toch altijd dat die pa van je zo moeilijk kan doen? Right? Ja, dat is wel een geval apart, ja. Die heeft zo zijn eigen ideeën. Maar goed, krijg hem wel om. Ik bedoel, dat moet gewoon. Want jij gaat hem gewoon verleiden. Ja, ik ga op de bank zitten, mijn knietjes bij elkaar. En dan vraag ik hem naar zijn hobby's. Heel beleefd. Ach, maar ja, voor hun is het natuurlijk net zo spannend als voor mij. Hoe zie ik eruit? Nou zeg, hou eens op. Je bent gewoon een lekker wijf. Niet zo grof af. Heb je dat van mij geleerd? Dat zullen je ouders niet op prijs stellen. Jij bent gewoon een lekker wijf, Paul. Ja. Nee, pas op, straks dan belanden we nog in de vangrail. Zit hier daar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die boy. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Glimlach van een kind dat nog een leven voor zich heeft. Dat leven is de moeite waard. La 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 da da da. Je beseffen. Paul, Ja. een kind, denk jij daar nooit aan? Nou nee, niet direct nee. Ja, aan mijn neefje van 2 als hij jarig is of zo. Ik zou best een kind met jou willen. Ja hoor, tuurlijk, ja, zij wel. En waarom niet meteen een heel gezin? Hè? Afkes 10-tal, lijkt je dat wat? Meen het, Paul. En
Wie gaat er dan baren? Jij of ik? Jij? Zo. Nou, maar hopen dat het ook heel wordt, Houdinga. Maar dat mag ik wel. Het is sperma van een jongere allerbeste bol. Waarom doe je dit eens? Ik wil de allerbeste geen bijna, hè. Bij mensen wil net altijd slaagje toen in 60 jeus. Maar bij besten kan wel wat lijken. Hoe is het trouwens, ben je mee over het werk heb hagen? Nou, dat net, maar Ja, we dat moeten nog wordt- even aan de horen boert aan, Houdinga. Spaarreisjes die uit. Serieus, zet me trouwens een beetje café er maar even uit. Ooit en ga. Man, Wat nou, nou naar het café, hij. Net met mijn mooie. Daar leven Hey, mem. we. En dan ben ik Paula. Ja. We halen zo'n soort hoe de jet van die afke. Ja, niet al te veel slechts, hoop ik. Ach, wel nee joh, we hadden hier een heel ruim moraal op na. Hoewel. Ja, ik ben Talita. Hi, Paula. Hoi, shoot. Hi. Shoot, baas. Paula Witteveen. Hey. En dan moet jij Cynthia zijn. Ja, hoe wist u dat? Nou, ik kwam onderweg allemaal kaboutertjes tegen en die zeiden tegen me dat er hier een heel grappig meisje woonde dat Cynthia heette. Echt? Ja. Is Hoyte net? Nee, die moest nog even... die is nog... Zeg nou maar gewoon hè, dat hij het niet zag zitten. Zijn dochter met de minnares. Sjoerd heeft hem bij het café afgezet. Nou, die komt hier haast mooi. Je zit er maar net doorheen. Nou, je hebt wel je griffels nog niet. Het is dadelijk klaar, hè? Nou, Paul heeft altijd wel trek. Hè, Paul? Hou eens op, ik ben er net. Jongen, nou. Het is lang geleden dat wij zo zaten, Sjoerd. Ja, maar we kunnen nog steeds zo zitten. Hey, kom eens. Hey, man, ik kwam door de jongens. Ja, ik leeg hem nou even. Is man, ik kwam door de band. Ik neem naar je. Hier stel je ook wat gehaktballetjes in de pannen, Gerrit. Ja, wist. Maar saté en patat? Wat is er maar uit te rijden, jongen? Is jou ook geen staking of zo? Dan is slim zien een familie vol. Jongen, let me geworden, wat bemoeist je mij? Oké, jongen, hè. Wij gaan al. Ja. Samen. Niet lekker. Docht hij dat wel vaker de laatste tijd? Wat? Wij blijven met eten. Nee, nooit. Het is om mij en Paula, hè? We moeten maar wat in zijn eigen sap aankwamen. Je wist wat je hem heid is. Wat de boer net kent, dat eet er net. Nou, hij zit ons leren wat om het te eten, mem. Mem? Wat vindt mem eind van Paula? Is het net een lekker ding? Ja, harkers. Zo zorg ik net naar vrouwen hier. Nee, mooi trouwens ik net. Maar het is een aardig vanken. Ha, aan de vrouwenarbeid zie ik. Ben ik een deserteur als ik niet mee help? Oh nee, joh, ga jij lekker doen waar je zin in hebt. In dat geval... Talita heeft me net de hele boerderij laten zien. Te gek zeg hier, echt. Maar ik zou het ook wel leuk vinden om de rest van de omgeving te bekijken. Het dorp, de kroeg. De kroeg? Ja, dat we daar niet eerder op gekomen zijn. Zijn eigen terrein. Gouden kans. Precies. Dat ga ik doen. Alleen. Ja, dan kan hij me eerst op mijn eigen merites beoordelen. Goed bedacht? Of goed bedacht? Ja, hij zal je een geweldige stoot vinden. Oh, ik wou dat ik erbij kon zijn. Ja, jammer dan. Maar dit is mijn eigen persoonlijke missie. Hm? Nou, dag schat. Doei.
Wist u er nog wel wist van dat dit een goeie jongenpak is? Lid haar maar, mem. Zat charmes als geen hoor. En ik in het witte. Sjoerd, hast even een tijd? Dat hij altijd. Leuke vrouw, die Paula. Ja, vind je net? Ik ben echt hartstikke gek op haar. Alleen, Weet je wat? ik wil graag een band. Nou, wat let hij? Mogelijkheden met de roes hoe het erbij. Als er de leeftijd voor. Dus schaam met die banaan. Ik wist wel dat ze dadelijk zo wat in Sjens hoest. Hey, dus de soes wel mij werk je wel om een Tuurlijk eventuele... wil ik mooi werken. Ik ken die vriend ja van mij wel even opbellen. Die werken die leidt niet Nee. Dat is mijn doel net. Ik wil het wel eenvoudiger houden. Wat bedoel je dan? Heel simpel. Do has mij Cynthia het bewijs leveren dat is hartstikke vlug bij Siert hast. En nou dacht ik, als Do... Dit meer is net. Waarom net? Do ik zie meneer Paula. Zij krijgt het bed en ik zie heel sterk het gevoel dat het echt van mij is, Sjoerd. Ik heb een mooie kind Thomas net. Ja, ik vind dat totaal niet. Ik bedoel... En wat vindt Paula er zelfs van? Ja, die weet nog van niet. Ik wil die eerst hoe dit plan heeft, hè? Ze willen in alle gevallen wel een band krijgen. Nou, Ja. wat vind je ervan? Ja. Ja, ik weet het totaal niet dat opnemen zal. Denk er eerst maar eens te goed naar, hè? Hoe is het nou nog net te besluiten? Ja, Sjoerd. Hoe is het net echt maar te dwaan van zelfs? KI. Oh, nee, bijzonder royaal van die. Dan zet die vies naar hier, maar zwemmen leren maar in plaats van Duits. Ja, dat weet ik mee. Goedenavond samen. Wauw, als je nog eens wat tijd al zetten komt. Dan is het maar behelpen ben je het, jongen. Oh. Nee, Benny. Schouw eens even een stoel bij voor deze dame. Ja, klaar nog. Hè? Uitslovers. Molly. Alle jaren het zien. En wat drinkt... Paula, hallo. Oh, ik ben Bernd. Hi. En wat drinkt Paula? Nou, ik zie dat jullie Berenburger drinken. Nou, ik lust er ook wel eentje, of misschien wel twee. Mooi zo. Ja. Hans, even een Berenburger. Nee. Deze is van mij. Een rondje voor iedereen. Oh. Ik denk dat we even voeren voor een column. Ja. Vertel eens, hoe komt het hier versielen? Verstiest het Fries? Ja, als het niet te ingewikkeld wordt, kan ik het prima volgen, hoor. Oh, we hadden simpel, jongman, hè? Ja. Ja, broer, ze kennen het door, hè? Dat mag het maar met de maand. Dus. Nou, tjoch op uw moeting. Ja, op de kennismaking. Nou, dat had ze voor vaker bij die, jongen. Nou, toen wisten we wij mee, hè? Nou maar één, op je voetkist net steen. Nee, laat mij maar. Hoe zei je dat hij heette? Waar, hè? Ja? Hans. Nou ja, eigenlijk Johannes, ja. Hans, nog een rondje op mijn rekening, alsjeblieft. Ja, ik heb een meevalletje gehad, hè, dus ik kan het missen. Oh, zulke moest er meer van haar opgereden, jongen. Man, dit is een vrouw naar mijn het. Ze is toch niet. Ik wist ook tegen om mijn dochter. Ja, dus betekent niet wat een stoer niet, die heeft wat eigenaardigheid, maar het is een geweldige vrouw. Ja, zeg, zou je mij misschien wat over het dorp kunnen vertellen? Hoe het dorp? Ja? Ik wist wel, ja, wist Dat kennen wij ook wel. Ja, dat kennen wij ook wel, ja. Nee, ik had een krantje, hè. En daar ben ik de hoofdredacteur van. Dus ik doe de columns, oké, precies. Ja. Het zou dus of dat lezer wordt. Geweldige meid, zegt die Paula. Eindelijk weer eens leven in de brouwerij. Wat heb ik dat gemist hier, zeg? Ja, leuk meisje. Ik kan me heel goed voorstellen dat Afke het leuk vindt.
Ze kwam nog bij me langs in de spreekkamer. Afke? Wat had ze? Ze wil graag een kind. Wat enig. Is wel een beetje snel, hè? Vind je niet? En trouwens, hoe wil ze dat gaan fixen? Gaan ze kunstmatige inseminatie toepassen of zo? Nee, zij niet. Paula. Paula. Nou, die zie ik nog niet zo snel moeder worden. Afke wil dat ik het sperma lever. Wat? Wat zeg je? Ben je helemaal gek geworden? Als iemand moeder wordt van een kind van jou, dan ben ik dat, ja? Je wil toch helemaal geen tweede kind? Ik zeg toch als, daar gaat het helemaal niet om. Hoe haalt ze het in haar hoofd? Hoe haal jij het in je hoofd? Om er überhaupt over na te denken. Kalm maar, het is toch maar een voorstel van Af. Ja, het is goed met jou. Als je het niet zag zitten, dan zou je het er niet eens over hebben, hè? De heegste tijd. Dame, Molly, de laatste ronde. Ja, jammer dan maar hier dan. Ja, hier. We doen er nog maar 1 in. Nou, dan mag mij wel eens opstappen. Ja. Oh, maar net meer drank, jongen. En waar was toen zo letterlijk heen als ik zei? Vrij wezen mee. Nou, ik moet nog naar het huis van mijn vriendin. Dat is een eindje verderop in het dorp. Oh. Nou, dan breng ik die in. Oh. Ja, zo'n Chris Vrommeskudij bij nachten dik dat is net vertrouwd. Hè? Dat kind zelfs op uw dwark net. Nee, nou, jou weer maar reëren. Hou me maar beet, dan komt het al in. Hoi. Jo. Nou, wat zou ik? Alle kerels ben gelijk. Nou, wij treffen toch juisterbaarlijk zoetig zitten. Nee, ik bedoel met waarheid. Ja, het is net spreekkaart, no? Ik begrijp geen kloot van wat je zegt, maar het zal wel. Nee, ik bedoel, het is niet een spruit koud. Oh. Het is wel te vallen dus door deze kant. Ik doe het maar. Ja. Maar toch nog 4? Nee, het is hier vlakbij. Oh. Zo, hier ben ik er. Bedankt voor je galante zorgen. Hier? Hier logeer ik. Doe? Dan best ook dus... De vriendin van Afke. Ja, precies. Gadverdamme. Daar is me erin lust. Daar is me besodemieteren. Oh ja, besodemieteren, zo moet je dat toch helemaal niet zien. We hebben toch een te gekke leuke avond gehad? Niet dan? Hé, jongen, ja, ik nog praatjes. Nou, adieu. Ik ga naar bed. Ik ga wel mee, vader. Eenheid. Let wat niet, jong. Ja, te let. Ja, er ben nog worstenborreltjes. Daar ben je? Oeh, nee. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen, Paula. Paula wil wel een worstenbroodje. Oh ja, ik heb honger als een paard. Trouwens, over paarden gesproken. Sjoerd, ik hoorde dat jij een liefhebber bent van paarden. Ja. Ja, nou zou jij misschien... Sjoerd is vooral liefhebber van mij. Hè? Dat wil ik graag zo houden. Dat je het even weet, voor alle duidelijkheid. Oh, nou, sorry hoor. Ik wilde geen... Wat scheelt er? Net de best je hebt, zeker? Ja. Nou, whatever. Chupa? Ja, graag. Heb jij ook zo'n dorst? Pintje? Kan je alleen nog maar poesjes en vind niet? Wees trouwens, ben je voor het werk pagen? Hey Paul, Ja?
Weet je nog, in de auto, toen je tegen me zei dat je wel 10 kinderen met me wilde? Ja, dat was meer bij wijze van spreken. Auw. Ja, maar eentje wil je toch wel met mij samen? Nou, nee, niet meteen op stil en sprong. Hoe had je dat eigenlijk voorgesteld? Ik heb met Sjoerd gepraat. Sjoerd? Ja. Wat heeft hij met ons te maken? Nou, heel simpel. Kijk, hij kan onze zaaddonor zijn. Ja. Nee, niet bij mij natuurlijk, maar bij jou. Nee. Nou, af. Nee. Je gaat mij echt een beetje te snel, hoor. Nou, stel je nou eens voor. Ja? Zijn zaadje. Ja. Mijn broer. Nou, dus heel Ja. erg bij mij blijft staan. Ik bedoel, komt in jou. Wordt sowieso een prachtig kindje. Hè? Het zal dan ook heel erg voor mij zijn, omdat het mijn broer is. Nou, mooier kan het toch niet? Nou, er zit misschien wel wat in. Sjoerd? Nou ja, hij heeft wel wat. Oh, vandaar misschien dat Talita zo... Ik vind het misschien niet zo'n heel gek idee. Ik heb het alleen in geen jaren met een man gedaan. Het hoeft toch ook niet in natura? Nee, dat lijkt me helemaal niks. Ja, nee, kom op, hé. Nee, wie A zegt, moet ook B zeggen. Paul. Nee, ik ga er niet zitten kliederen met potjes en thermometers en spuitjes. Dat is niks voor mij. Nee. Als er iets verwekt moet worden, dan ook op de manier zoals onze lieve Heer het heeft bedacht. Ja, maar... Wat? Nee, ik vind het gewoon helemaal niks in natura. Waarom niet? Nou, dat zou aanvoelen als ontrouw. En wat is er nou tegen kunstmatige inseminatie? Nou, wat er tegen is dat het niet echt is. Dat is er tegen. Ja, en ik ben een natuurmens. Daar hield je toch zo van? Is het omdat het een man is? Ja, het is je broer nota bene. Kom op. Nee, ik vind het gewoon helemaal niks in natura. Nou, ik wel. En ik weet zeker dat als je eraan gewend bent, dat je het ook de mooiste manier zal vinden. Echt? Ha, die Sjoerd. Ik dacht wel dat ik je hier zou vinden. Hey. Heb je nog assistentie nodig? Nee, dank je. Ik ben net klaar. Doe je ook aan inseminaties? Ja, natuurlijk. Dat hoort erbij. Ik hoorde van Afke dat je mij ook wel wilt insemineren. Nou, Nee, dat heb ik niet gezegd, nee. Ik heb gezegd dat ik erover na zou denken. Erover nadenken? Ja. Is dat nou wel handig? Ja, ik bedoel, als iedereen erover na zou denken, dan zouden er wel heel weinig kinderen geboren worden, toch? Jij gaat wel heel hard, hoor. Hé, we kennen elkaar al nauwelijks. Wat maakt dat nou uit? Vind je me niet aantrekkelijk? Nee, dat is het niet, nee. Maar ja, Talita, mijn vrouw, Die hoeft het echt niet te weten, hoor. Ja, maar... Hé. Nee, vergeet Talita nou. Ja? Hey, Paula, wat doe je nou? Hé, Paula, hé. Kom on. Paula? Ik vind dit helemaal niks. Hoe haal je het in je hoofd? Wat maak je me nou? Niks! En jij en Sjoerd voorlopig ook niet. Dat meen je niet. Nee, ben ik net overtuigd, hè? En ben ik eindelijk bereid een deel van mezelf op te offeren voor een kind? Ja.
heb ik Sjoerd bijna zover en dan ga jij me vertellen dat je niet meer wilt? Ik wil wel. Maar niet op deze manier. Het gaat me veel te vlug zo. Hoe Hyde heeft ook nog helemaal niks gezegd over jou. Ik weet niet of ik dit allemaal wel aan kan. Het voelde alsof je me aan het bedriegen was. Begrijp je dat? Wat doen jullie hier toch moeilijk in Friesland? Ik wou je gewoon verrassen. Ja. Iets zit hij bij Maartje, Joet? Ja. En dat smaakt me wel poolbest. Maar ja, dat haast als een voorbij West haast van eten, hè. Dat zou trouwens elke nienes dwammatten voorbij van eten. Ja, vaste noem je dat. Maar volgens mij had jij gewoon een kaart. Ach, daar haast gaan we. Maar onder de lokkers binnen net alle leur uit het westen van die pisstickers. Wat toch, Paula? Nee, die zijn heel vrolijk. Zo vrolijk. Ach, gaat dat maar goed beziel met die. Nee, dat is niet. Dat meen je niet. Wat is toch een verzoek? Het is toch een onwees voor de familie, u Paula? Ja, dat is een hele goede kar. Ja, maar denk maar niet dat jij de winst kunt verzilveren. Daar wordt niet vregen. Joukje, best toch net blied? Een heel aardig steltje. Ja? Ja, ik weet wel, het is in de natuur hier, als twee vrouwen met elkaar. Nou ja, je weet wel wat ik bedoel. Maar als de vrouw er nou één keer zijn hinderlijdt, zat toch bij mezelf, dan moeten we eens wel de vraag stellen, hoe moet het verder met de voortzetting van uw laag? Nee. Ik weet dat dit ineens niet een zwargend is, monsieur. Een man op mijn jaren die denkt door dit soort dingen nee. En nou heb ik het volgende bedacht. Als Paula nou dus in verwachting rekt van Sjoerd. Ja, je moet even over het idee wennen vanzelfs, maar afkeurt ben zo toch zuiver van dijzelfs wensen. Hè? En Paula, nevens mij, best ook wel met me in de winterlijn. En Joukje en ik, wij zo'n stamhouder. Maar de geweldige geen van die Sjoerd natuurlijk. Nou. Wat zitten we ervan? Het rent